Een grotere bosbeleving zul je in Nederland niet snel vinden. Resort De Wijde Wereld ligt in het hart van de Veluwe, omringd door 3 natuurgebieden. Nationaal Park de Hoge Veluwe, het Blanke Wambuis en het Mosselse Zand. Restaurant De Houtzagerij is tezamen met het verwarmde buitenzwembad het kloppende hart van Resort De Wijde Wereld. Dit restaurant is gebouwd met hout van de Veluwe en biedt daardoor een intieme warme sfeer. De horeca bestaat bovendien uit meer dan alleen een restaurant. Dit hoofdgebouw op het resort kent ook een luxueuze snackbar. Bovendien kunnen de kinderen zich er bij slecht weer ook vermaken, want er is een indoor speelparadijs in de houtzagerij gevestigd. Veel buitenspeelvoorzieningen zijn niet nodig, want het bos en de spectaculaire zandverstuivingen van het Mosselse Zand grenzen aan het resort. Niettemin kunnen kinderen zich uitleven in de speeltuin voor de houtzagerij. Resort De Wijde Wereld heeft op het gebied van architectuur veel te bieden. Van moderne vakantiehuizen tot vakantiehuizen die gebouwd zijn met hout van de Veluwe. Al deze vakantiehuizen verschillen qua vorm en grootte, maar hebben tegelijkertijd één overeenkomst. Ze zijn comfortabel en luxe. De ingang van Nationaal Park de Hoge Veluwe ligt op slechts enkele honderden meters van Resort De Wijde Wereld. Wellicht voel je al wandelend de spanning om mogelijk oog in oog te staan met een hert. Er is echter meer te zien, zoals het befaamde Kruller-Müller Museum en het jachthuis Sint-Hubertus. Aan Resort De Wijde Wereld ligt ook natuurgebied Blanke Wambuis, dat bekendheid geniet door zijn afwisselende landschap van bos, heide, beken en oude graslanden. Voor de kinderen zijn de zandverstuivingen op het Mosselse Zand een aanrader. Daarnaast zijn de Apenheul en kinderpretpark Julianatoren in het nabijgelegen Apeldoorn een trekpleister. Die stad leent zich overigens ook voor veel winkelplezier. Wie van natuur in het algemeen en bos in het bijzonder houdt, is op Resort De Wijde Wereld op zijn of haar plek. Want wie verblijft op dit resort kan die natuur zien, inademen en voelen.